Ik ben Roeland en op mijn zwaarste moment woog ik 93 kilogram. Omdat ik dat toch nogal veel vond, ik ben slechts 1,78 meter, wou ik wat afvallen. In eerste instantie ben ik zelf gaan diëten en ben ik 6 kilogram afgevallen zonder begeleiding. Gewoon wat bewuster omgaan met mijn eten was in eerste instantie voldoende, dus zo at ik wat minder sauzen, minder mayonaise, ketchup en dronk ik veel minder frisdrank. Na een gewichtsverlies van ongeveer 6 kilogram merkte ik dat ik stabiliseerde en dat ik eigenlijk niks meer afviel. Op dat moment heb ik Kennard om hulp gevraagd en ben ik eigenlijk begonnen aan het No Nonsense Nutrition programma met als doelstelling om op 12 weken tijd nog zo'n 10 kilo af te vallen. Door middel van een strikt voedingsschema en met behulp van de fantastische begeleiding van Kennard natuurlijk, heb ik die doelstelling bereikt. Op 12 weken tijd ben ik 10,7 kilogram afgevallen en bovendien ben ik ook op sportief vlak enorm vooruit gegaan. Zo heb ik bijvoorbeeld mijn persoonlijk record op de 10 kilometer verbeterd met 4 minuten. En ook mijn pull-ups gaan veel beter. Dus voordat ik aan het programma begon, kon ik er ongeveer 8 in één stuk. Ondertussen zijn dat er gemakkelijk 16. Ik raad het No Nonsense Nutrition programma dus ten zeerste aan iedereen die op een verantwoorde manier onder een goede begeleiding wilt afvallen en die bovendien ook nog op sportief vlak vooruitgang wilt boeken.